bandleden zijn er. Maar we spelen niet meer. Wat gaan we doen? Maar zei, kom, Lutifao, doe op haar band. Ja, maar hoe? Totdat een zekere Pat Misijan naar West-Suriname is gegaan. Kwam er een zekere Bert Nijboer uit Nederland. Dr. Anders Bert Nijboer uit Nederland. Die kwam in Suriname. Die ging naar West-Suriname, ontmoet die jongen van Santigron daar. Zei aan de Pat Misijan van meneer Misijan, ik ben in Suriname. Mijn voorouders hebben zoveel leed gebracht in Suriname. Daarvoor ben ik hier gekomen om niet helemaal te verzachten, maar dat ik iets kan doen voor de bevolking van Suriname. Ben ik gekomen om les te geven op de AMS. Maar ik wil iets doen. Ik weet niet wat ik moet doen. En jij bent van jij bent van Santigron. Wat moet ik voor Santigron doen? We hadden een vereniging toen opgericht, 13 maart 1973. Tangiba. Hier op Santigron. Hier op Santigron, waarvan ik secretaris was. Kwam de pennenmeester bij mij. Dus die pet ging bij Arthur Plein. Arthur Plein die kwam bij mij. Hij was pennenmeester, ik was secretaris. Luister, er is een bakker gekomen. En die wil dingen doen voor Santigron. Laten we bij die man gaan. Misschien kunnen we wat uit de bus halen. Zeg je, oké. Mooi boy toch meer een motorfiets. Zonder helm toen. Helm is gekomen na 80. Okay, ja, na 80 is het verplicht. Ja. Dat was 70 jaar. Weet je wie baby was? Jim Anini. Oh, Vlak naast ja, mij. ja. Buurjongen. Ja. Zijn vader was ook muzikant. Oh, oké. Oh ja, want hij zong toch? Ja, hij zong. Ja, hij zong. Ja. Ja. Toen zijn we geweest bij die man. En is dat thema maar kwijt op. Op een gegeven moment, je doet kwijt. Maar ik poer boem. Ik zag een piano bij die bakras. Toen zei ik, man, Bert, je hebt een mooi piano hier en weet je het te spelen? Ik zeg, nee, ik weet niet te spelen, maar ik hou van muziek. Oh, je houdt van muziek? Ik zeg, maar wat, doe je wat? Ik zeg, ja, ik zong. We hadden een band op Santigron, Oma Lobby. Oh, ik ben 6 januari, dan moeten jullie voor me komen spelen. Oma Lobby, nog bestaan morgen. Wat wil ik play? Ja. De kati moet je hebben. Ik heb toen, die Arthurplein was ook mijn zwakker. Met dat gewoon play. Nog maar Luti, wat je doen? Jongen, gewoon play. Ik ga desnoods instrumenten huren. Dan gaan we spelen. Oma Lobby was een bestaande band. We kenden elkaar. Even oefenen we hoe langer we play. Toen ben ik gegaan naar Toetoneland bij de jongens van Happy Boys. Ze hebben me geholpen. We oefenen vanaf 2 uur. Dan 6 uur, 7 uur, 8 uur op play. Vrouw. Stimper. De man dansen like de lawaai. De man like Dr. Anders pleit, de man dat zo. Ja. Toen zei Bert van, maar, ik begrijp het niet. Jullie spelen zo mooi, dan hebben jullie geen instrument. Ik zeg, nee. Je hebt zelf gezien hoor. We zijn gaan huren. Oké. Wat kost jullie optreden van gisteravond? Het Dayu. Ja, maar hoe kunnen jullie dus aan instrument komen? Hebben jullie verloren? Ik zeg ja, ik ben ergens geweest en die meneer die vraagt 3000 SF voorschot voor een set. Maar dat geldt niet. Oké, luister. Ik ga jullie schenken 1000.
Die 2000 krijgen jullie van mij. Maar iedereen moet tekenen, jullie moeten hem terugbetalen. Het is een lening. Het is een lening. Dat hebben we allemaal getekend. Zijn we bij Chonghi gegaan. Chonghi heeft ons die instrumenten gegeven. In 1982, toen ik wegging, hadden we een instrumentarium van 40.000. 40.000. Wat is dat die man? Je gaat plein op Malai. Je moet je met je instrument gaan. We hadden de beste jazz, Fender jazzbass. Hufner jazzbass. Gibson solo gitaar. Ja, toen had je een solo gitaar alfa tussen 450 en 700. Onze Gibson kostte toen 2600. We hadden Selmer saxofoon, 2600. We hadden een drumset met elektrisch, 1100. Ja. Terwijl een normale drumset toen 450 kostte. Daarom was de sound van Malubi zo goed. Maar de naam, jullie gingen wel door onder dezelfde naam? Zelfde dan? naam. Oh, oké. Ja, Nooit een andere naam. Nee. Ja. Oké. Nee. En tot wanneer heeft Umalobi bestaan dan? Zo. Ik moet je eerlijk zeggen. Einde van Umalobi was ik was niet meer bij. Oké, want u zat toen in Nederland. Nee. Oh. Ik ben in Nederland gebleven.